wie het nog wel een noffelijke dag met flink wat zinnen. Oké, het weer wat koeler als gisteren, maar het waterkoer er best op terug. En dat zal de komende dagen toch wel wat oors worden. Een koude weekend steeds maar. En we hebben eens even kans op wat rein. Joen en vannacht een grote bewolking, kans op wat rein of lichte rein. En een temperatuur zit tussen de 2 en de 4 graden. De legere temperaturen in het zuidoosten, de hegere temperaturen op de eilanden. En de wind zwak ontmatig en die komt dan uit het oosten en het zuidoosten bij. En zeggen we dan naar morgen, dan hebben we eerst een grote bewolking, kans op het rein. In de middag kunnen de zinnen nog eens even te vast komen, maar die zinnen had het morgen wel zwier. En verder is dus een grote bewolking. De temperaturen morgen, ik denk dat we uitkomen zitten tussen de 9 en de 12 graden. De hegere temperaturen weer verder de provincie. En de wind, die komt morgen uit het westen of noordwesten mooi. Matig en vrij krachtig, kan letter in het watergebied zelfs krachtig worden. En dan, op Waasje, kans op een buiken. Op Toonsje, kans op een buiken. Ja, op Waasje 10 graden en een krachtige wind. Op Toonsje 9 graden. Nou, dat bedoel ik nog, maar koud waar. Op Vreed een droege dag, maar de zinnen erbij en zo'n 11 graden. En ik denk dat het in het weekend weer nog veel kwaad wordt, maar hegere temperaturen. Misschien wel boven de 15 graden. Ja, en hoe het waar sprutsen, het regenwetter voor de komende dagen. Zit er een gist in? Nou, er komt een gebied maar wat meer riskoeren zinnen te lezen en het zou best kunnen. Ik kan je ja, je nee zeggen, maar de kans is er nog heel tijd wel. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.